ik heb jou prima ontvangen, de Orionweg. En ik heb er geen woord van hoeven missen, hè. Dus ik hoop dat de spraak en het signaaltje bij jou ook arriveert vanaf mijn kant. Dit is even de zender Delmare. Vanaf het, het westen, het noordwesten van Nederland, hè. Dus de andere kant van Noord-Holland, hè. Ja, middenwesten. Hoe wil je het noemen, hè. Dus goeiedag allemaal, amateurs, luisteraars. Waar dan ook, hè. Dus good morning, listeners, operators. This is from the west side of the Netherlands, station Delmare, with low power, eh? Ik ga eventjes nog één stukje muziek draaien, de Orion West. En dan luister ik jouw kant weer eventjes op, hè. Ik zal even wat rustigers opzoeken. Dan ga ik zo uitschakelen. En dan kom ik daarna nog wel een keer weer, hè. Dus goedemorgen dus. De Orion West is even de zender Delmare. Ja, ik heb de aanknop niet, de aanknop vind ik niet zo vaak in de laatste tijd. Hè. Ik heb het een beetje druk met andere dingen. Met